En heb jij nog iets voor mij? Bijvoorbeeld kool? Oh, wacht eens even. Dat klinkt goed. Maar zo, je bent een keer tevreden. Dat is mooi. Jongen, jongen, jongen. Laten we eens even kijken bij jou. Wauw. Nou, dat is mooi. Nou, making the babies. Oké? Okay? Bye bye. Voor de rest, welkom bij de Orde van de Lotus, Jean Genie. Ik zat hier nog eens naar te kijken en toen dacht ik van, die boeken, die kunnen beter aan de andere kant van de muur staan. En dat ik dan de muur eentje verschuif. Dat lijkt mij heel wat beter. Dus, kom hier. Dank u wel. Even kijken hoeveel ruimte heb ik. Ik heb zat ruimte en ik kom natuurlijk net uit de Nether en zo. En ik zat maar te denken van, wat moet ik zie Brandy geven? Wat moet ik die man geven? En toen dacht ik van, ja, hij is wel het hoofd van de club hier. Hopla. Ja. Ik dacht van, ja, dan moet hij maar een kop hebben. Maar omdat ik geen cheats kan gebruiken, zal ik het met die, hè? Ja, kan ik dus hem ook geen wit hoofd geven, of wat dan ook. Dus, er is maar één hoop dat ik hem kan geven, en dat is van een witte skeleton. Dus, en dan vind ik het wel een beetje jammer hoor, dat ze grijs zijn en niet wit. Maar goed. Misschien kan ik hem enchanten ofzo, dat hij wat meer gaat flikkeren. Jo, dat zou mooi wezen, hè? Oké. T. Z. Dan. En dan kan die er weer boven. Zo. Dat is dan. Lijkt me heel wat. Dan kan ik er zelfs nog wat meer in doen. Dus dat lijkt me wel wat. Dat is beter. Veel beter. En dan kan ik hier nog een schilderij ophangen of zo. Want de slaapkamer, daar moet ik er natuurlijk ook nog iets op bedenken. Hè? Dat is zo saai, die slaapkamer. Even denken. Het zal geen mooie stoel worden. Wat zal ik daar eens mee gaan doen? Nou. Een hoektafel is ook wel mooi. Dan kunnen we dan eventueel nog een plantje of een bloemetje opzetten. Dus even kijken. Ik denk dat ik er toch maar gewoon eentje ga maken. Dat wil ook niet. En dat wil ook niet. Het wil niet, want het staat er dichtbij. Dus dan zou ik deze nog op moeten schuiven. En dan zou ik hem in de hoek kunnen zetten. Dus laat ik even kijken hoe ik dat vind. Vind ik dat wat? Vind ik dat niks? Dan zou ik hem. Daar kan dus niet. Dat is wel jammer dat dat niet kan. Dan. Zo. Dat is echt iets te dicht bij de. Nee, ik vind het niet mooi. Zo dan. Zo ga ik dat doen. Dan zet ik hier nog een potje op.
Want ik denk ook niet dat daar een hek kan staan, dat die daarom hier moest. Want eerlijk gezegd ben ik dat ook al wel weer een beetje vergeten. En dan... Ja, dat lijkt me wel wat. Zet ik daar nog een... misschien nog een klok neer, want die mis ik altijd in... bij ons in de wachtkamer, bij de arts, dan mis ik gewoon een klok. Dan weet ik nooit precies hoe laat het is. Je hebt er wel een enorm scherm tegenwoordig, zo'n digischerm waarop je van alles kan aflezen, maar de tijd staat er niet op. Dus ja, ik vind het zelf nogal behoorlijk irritant. Hé, ga eens aan de kant. Het tapijtje heb ik ook nog niet gedaan. Moet ik ook nog doen. Even denken. Misschien. Ik weet het nog niet. Nee. Gaan we weer. Waar is die nou weer? Waar kan ik nou weer heen? Dat is beter. Ja, dan doen we hier een rood bloemetje op. Een wit kleedje. En daar komt de klok. Als ik het niet mooi vind, dan haal ik het... Press je plate. Als ik het niet mooi vind, dan haal ik het gewoon weer weg. Dus ik denk van, het mag wat vrouwelijker. Het mag wat bonter. Ik moet toch nog de stoelen erop zetten. Maar het is ook wel een beetje natuurlijk gewoon het wandelpad zelf. Mag ik hier nog twee stoelen neerzetten? Voor de wachtkamer. Eén stoel voor de wachtkamer. Ik heb nog één over. Voor mensen die buiten moeten wachten. Dan, zo, voor de arts. Jee. Want dit is toch wel een beetje een kaal gedoetje. Nee, gaan we weer. We zoeken. Karate. Oh, een engel. Dit is een engel. Een engel in je slaapkamer. Ja, dat mag je natuurlijk nooit... Doen, hè? Nou, die lamp vind ik ook niet zo denderend, dus daar moet ik ook nog iets op verzinnen. Dat vind ik niet mooi. Maar met zo'n schilderij erbij wordt het allemaal al een stuk beter. Die haal ik ook weer weg, die vind ik ook niet mooi. Zo. Niet echt nodig. Zo. We moeten natuurlijk nog een boek in een nachtkastje hebben. Waar ben je heen gegaan? Ben je hier heen gegaan? Het is nog helemaal leeg. Moet nog ingericht. Ben je hier heen gegaan? Ik heb je wel zien lopen. Nee. Ik vind dit wel een heel leuk idee. Zo. Ik heb er wat van bij. Ach, hier. Heb je er alweer een? Jongen, jongen, jongen. Waar komt dat nou vandaan? Nou goed. Ik ben bezig geweest met denken over hoe ik dat moet gaan doen. En ik zie het allemaal nog niet gebeuren hier. Ik vind het gewoon niet mooi zoals dat is. Met dat bed. Ik vind het echt niet mooi. Ik zou graag een lichte verhoging. En als ik dit ga doen bijvoorbeeld. En dan het bed erop wil doen.
Dat gaat niet. Ik krijg het gewoon niet voor elkaar. Dus ja, dat vind ik jammer. Want dan zou het bed tenminste gelijk komen met de nachtkastjes. En de nachtkastjes zijn... Vroeger waren ze een heel blok breed. Dan kon je ze gewoon zeg maar in de grond verwerken. En dat gaat nu ook niet meer. Dus ja. Helaas. Op de nachtkastje zetten is ook niet echt een goed idee. Dus ja. Ik ga er wel een dubbelbed neerzetten. En ik ga hem zo neerzetten. Dus, is die al weg? Oh, die iemand anders hem gepakt? Heb ik te lang gewacht? Alweer? Dit is echt maf. Oh. Waar komt dat nou vandaan? Dat gaat dan natuurlijk weer niet. Maar zo moet hij toch... Dat vind ik ook raar, dat het dan gewoon niet gaat. Je kan hem niet eens fatsoenlijk aansluiten. Of je moet dit weer weghalen. Ik moet eerlijk zeggen, ik denk niet dat ik dat erg mooi vind. Nog een stoel neerzetten? Of moet ik dit er gewoon afhalen? Ja. En dan kijken of het wel kan. Ja, dan kan het dus wel. En dan zou de andere stoel hier moeten komen. En dan nog een pressure plate om het af te maken. Ja. Deze eigenlijk weer vervangen worden, want dan is die weer niet mooi. Ja, de krijg je de gezeik weer. Oh mijn god. Dan gaan we daar in één keer moeilijk over doen. Hoe vaak heb ik die al hier hangen? Kijk dan in met blauw. Niet. Oké, nou, dan hangen we hem gewoon. Laten we dat zo. En dan doen we dit. En dit als een eenheid. Zo. Dat moet dan maar zo. Zit niks anders op. Zo. Nou, ik heb in ieder geval een potje. Ik heb een tulp uitgekozen. Ik heb een schilderij voor een tulp. Een bloem waar ik zelf het meest van hou. Omdat het de lente aankondigt. De eeuwigdurende lente. Zo. Ik zat te denken om hier een haartje te maken voor hem. En dan nou, is het misschien... Leuk om hier een schilderij op te hangen. Als het ding wil meewerken. Misschien is de afstand van belang of zo. Nee. Er moet toch een bepaalde manier voor zijn. Dat je een bepaald schilderij kan krijgen. Hup. Dat is echt erg. Oh, wat is dat? Een nieuwe? Dat is echt een erge.
Wat, ik hoop nog niet dat ik die inderdaad gezien. Ik vind het nog wel grappig ook. Hij is eigenlijk een beetje te groot, maar... Skelet. Deze zou meer geschikt zijn voor de praktijkkamer, denk ik. Maar goed, het is per slotverrekening de kamer van de arts, dus... Het is niet wat we willen van de huiskamer. Dame. Maar. Ja, ik heb hem. In één keer. En goed. Mooi. Dat is wat we willen. Jee. Ja, en nou we weten dat die andere er ook is. Vind ik die wel wat mooier. Maar vrees dat die... Oh god, krijg je dit weer. Nou, ik kan met recht zeggen... Hé, het is gelukt. Ik heb echt van alles uitgeprobeerd. Want ik dacht, er moet gewoon een of ander soort code voor zijn... om zo'n groot schilderij precies daar op te hangen waar je hem wil hebben. En waar heb ik hem al geplaatst? Nou, je ziet hier twee blokken. Je ziet hier twee blokken. Hier twee en daar wat. En ik heb hem precies op het kruispunt geplaatst. En toen kwam die. Dus, nou ja, ik heb toch iets van een skelet in de wachtkamer. Dus, het is een enorm groot schilderij. Maar goed, het moet maar. Ik ben er zo lang mee bezig geweest. En eerlijk gezegd weet ik ook nog niet eens of ik het wel echt mooi vind. Want, ik zat te denken om hier ook zo'n rand te maken. En ik denk dat ik dat toch maar even laat zitten, zo voor de arts. Ja, ik denk het maar wel. In ieder geval, ik ben blij dat deze gelukt is. Ik heb ondertussen heb ik ook voldoende blokken en wol voor de slaapkamer. Ik heb nog niet echt een extra bed gemaakt, maar... wat ik wel heb gedaan, is blokken maken. En ik zet ze hier gewoon op blokken. Laat het bed lekker zweven. Nou heb ik ze niet bij me. Dat is ook wel weer verdomd slim van mij. Nou ja, goed, ik ga het even halen. Tot zo. Terug in de slaapkamer van de arts. Ik word zelf een beetje waardig van al die perikelen met de artsenkamers. Maar goed, hier komt dus nog een dubbel bed. Dat laat ik denk ik niet meer zien. Want ik ben er een beetje flauw van, allemaal. En plaats hier gewoon wol in. En dan vind ik het geloof ik wel goed zo. Deze. Plaats ik daar naartoe. Deze. Plaats ik daar naartoe. Dan ga ik straks wat boeken in doen, denk ik. Of een andere keer. Hij heeft zijn engel boven zijn bed hangen. Dat moet voldoende zijn. Die lamp. Nou, daar ga ik nog maar eens even over nadenken. Of misschien hebben jullie een suggestie. Ik weet het nog niet. En dan zou je denken, dan moeten de blinden ook anders. Maar dat vindt hij verder wel prima zo. Even kijken, ik heb nog... Ja, dat is niet zo mooi, denk ik. Als ik dit ga doen, dan heb ik er ook maar drie. Dus dat is ook niet echt alles. Dus ik laat dat nog even zo. Ik laat het hier even bij. En... past niet zo heel mooi bij het groen, hè? Zou ik het dan gewoon toch gewoon donkergroen moeten maken? Donkergroene wol? Ik weet het eigenlijk niet. Ik vind het ook wel iets hebben. Ja, ik vind het ook wel iets hebben. Dit hout gedraagt zich aardig goed. Er zit geen draad op. Dus...
engel boven zijn bed. Ik kan in ieder geval nog een bed voor hem maken. Laat ik dat dan nog even doen en sluit ik hiermee met het plaatsen van dat bed de episode af. Even denken, witte wol heb ik ook niet meer. Ik heb natuurlijk zat draad overal, dus dat is op punt helemaal niet. Even denken. Ik heb een zat zwarte wol. Ja, zat zwarte wol. Oké, nou, ga ik... Zo. Een bed. Hopla. Misschien ga ik het tapijt nog veranderen in groen, maar ik vind op zich dat cyan ook wel een hele frisse kleur. En dan zou ik nog eerder de blinden gaan veranderen, maar dat is weer niet aan te raden voor de buitenzijde. Dus ik denk dat onze vriend Art het er maar mee moet doen. Ik kan hem nou helemaal geen gordijnen geven, anders schaf ik hem gordijnen. Maar dat gaat niet. Dus, nou. En nog iets bedenken voor die rare lamp. Dat allemaal ietsje mooier is. Misschien ga ik iets met gekleurd glas of zo tegen de muur doen. Ik weet het nog niet. Dat zien we vanzelf. Ik vind het wel even goed zo. Ik heb ook nog gedacht aan een bedschot. Dat ging hem ook niet worden. Vond ik ook niet mooi. Dan kwam die weer te ver de kamer in. Eigenlijk. Dat vind ik ook niet mooi. Je ruimte zelf is ook belangrijk. Dus. Maar ik laat het hierbij. Voor jullie bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer. Dan zien we vanzelf wat we weer gaan doen. Dag.